Mar lijkt net een drachtige Shetlandas die naast jou loopt. Kijk zo blij, kijk hoe klein die is naast jou. Goedenavond allemaal. Het is vandaag dinsdag en het is 12 juni. En het is ten eerste al een sad dag, omdat het de eerste keer in 2 maanden is dat ik een jas aan heb volgens mij. Het is eigenlijk de afgelopen 2 maanden alleen maar lekker weer geweest. En het is een hele leuke dag. Kijk nou naar mij. Wat shirt? Ik sloeg je, sorry. Shirt is er weer. En voor degene die... Ja. Oh ja, want Shirt heeft dus allemaal dingen nog niet gezien hier zo. Want die is 4,5 maanden weg geweest. Dus, wat vind je ervan? Ja, nice. Die heb ik net ontdekt. Toch allemaal ijs op mijn doosje. We hebben net een ijsje gegeten. Er zit allemaal ijs op zo'n doosje. Maar, voor degene die afgelopen 4,5 maand bij mijn abonnees is... toegevoegd, onder een steen hebben gezeten. Sjoerd is mijn vriend. Ja. En we hebben nu sinds een week ongeveer... Ja, kijk, wij verschillen heel veel qua lengte. Dus het is altijd onmogelijk om met hem samen te vloggen. Maar ja. Je moet in het cameraatje kijken, hè? Niet in het scherm. Ja, ik ben... Maar wij hebben sinds vorige week al 4 jaar lang samen. Zijn we samen. En Marley, ik noem nu Marley. Ik wil niet met Marley zeggen, maar Sjoerd heeft ook echt heel mijn, ja, hoe noem je dat, verandering doorgemaakt van muziekvideo, YouTuber. Ik naar heb jou gemaakt. Beginnend vlogger naar wie ik nu ben. Hij zegt ik heb jou gemaakt, maar dat is een beetje raar. Ja, niet op zo'n manier. Ik heb jouw carrière gemaakt. Ja, ik zeg af en toe wel dat Sjoerd mijn manager is. Maar goed, wacht even, ik wil even jouw reactie met Marley filmen, maar ik moet eerst nog even mijn verhaal doen. Maar hij is natuurlijk 4,5 maand weg geweest. Wat nood in dat? Nee, dat past niet. Hij is 4,5 maand weg geweest, want hij was op stage. Sjoerd doet de opleiding maritiem officier. Ik heb die ook gedaan, daardoor hebben we elkaar leren kennen. Ik ben gestopt, ik doe natuurlijk nu Hupsie bedrijfskunde. Sjoerd is 1,5 jaar geleden al 6 maanden weg geweest. En daar hebben we toen ook een video van gemaakt dat hij terug was gekomen. En hij is dus nu 4,5 maand ongeveer weg geweest en hij is nu ook weer terug. Dus helemaal gelukkig. Jee. En toen hadden we dus ook een video gemaakt van dat we dus dat hij terugkwam. En Marley ook weer voor het eerst zag. En ik was ook eigenlijk helemaal niet van plan om vandaag te filmen. Ik zie er ook echt niet uit. Oh, hij kijkt al. Hey, popje. Of hij, nee, hij kent jou niet meer. Hij weet wie. Nee, hij hoort mijn stem. Hey. Hallo. Oh, wie is dat nou? Die hebben we lang niet gezien. Hier. Jan Bartels. Oh ja, dan mag hij. Deze wortels heb ik trouwens van een fan gekregen. Dus die nam ik maar mee, want anders schimmelen die dingen. Lekker, hè? Hij is niet groot poepje. Nee. Nee, we gaan straks even iets met jou doen, hè? Ik wil eerst nog even een tour geven met alles wat hier veranderd is de afgelopen 4,5 maand. Ja, hey schatje. Ik heb niks. Sjoerd heeft nog een wortel, toch? Of heb je hem op? Nee, heb ik nog. Maar eerst moet ik... Ja. Zo schattig. Cute. Lekker. Hey, poep. Ja. Ja, hij doet ook niet zoveel last steeds. Hij gaat 1 keer in de week gaat hij mee. En 1 keer in de week doe ik een beetje hobbelen. En de rest ben je lekker vrij. Sta je op de wei alleen maar, hè? Heel de week vrij. Heel de week vrij. Ik heb niks meer. Dus niet kusje. Zo cute. Zo cute. Ik heb niks meer. Oké, zullen we naar de veulentjes kennen? Ja. Oké, maar we komen zo bij je terug, ja? Tot zo. Oké, Sherry, ga hier rechts. Dat weet ik niet, kan ik niet zien. Ga hier rechts. Oh nee, mijn accu begint nu al. Oh jee. Oh jee. Hier, dit is de eerste. Oh, oh. Een dutje. Echt cute, hè? Die is bijna net zo groot als die moeder. Oké, kom, we gaan naar de volgende. Hey. Oh, deze liggen te slapen. Ach, schattig. Hé, hey, knapperd. Zo liggen jullie schattig samen. En dan hebben we deze nog. Oh, je hebt geen veulen. Deze heeft echt een super knap veulen. Kijk, een camello veulen. Sjoerd, deze is leuk. Kijk. Oh, zo'n kleurtje. Hé, hey, knapperd. Deze al mooie veulen heb jij, hè? Ja. Ja.
Ik vertrouw jou niet. Ik moet mijn veulen beschermen. Maar er is dus echt maar nog ergens een veulen. Want we zijn er vier, maar ik weet niet waar die is. Ik dacht dat die hier stond. Maar dat is dus niet zo. Nee, ik ben het wel schattig, ja. Nou, ik weet niet waar die is. Wil je hem hebben? Wat? Wil je hem hebben? Deze? Ja. Zo cute. Het ruikt niet helemaal, geloof ik. Nee, volgens mij niet. Nou, dat doet ze bij niemand hoor. Nee? Dus dit is al vrij lief hoor, maar er was er eentje die echt heel boos deed. Dat je echt gewoon uitkijken dat ze niet aanviel. Heel erg beschermd. Ja, eigenlijk is dat een hele goede moeder dan juist, maar... Nou, omdat ze de kind beschermt. Ja, maar je moet beschermen tegen mensen die juist... Oké, okay, ze zijn zo groot al geworden. Ja. Zijn dat Shetlanders die erbij liggen? Zo, waar liggen ze? De moeder is, de moeder is spierwit en spierwit bruin. Ja, maar die wordt, als het goed is, ook wit. Want het komt. Hij heeft ook een Cremello vader opgezeten. Dus diezelfde kleur als dat veulentje. Dat is Cremello. Dat beige kleur, zeg maar. Shortkleur. Wat? Shortkleur. Shortkleur, zo mag je het ook noemen. Maar die heeft hier ook bovenop gezeten. En dan is dat. Is dat dat kleur veulen die eruit komt. Maar die wordt waarschijnlijk nog licht. Zijn deze echt gedekt of kunstmatig? Volgens mij zijn deze kunstmatig. Aha. Volgens mij doet alleen Olly nog echt dekken. Maar ik weet het niet zeker hoor. Volgens mij komt deze van Olly. En komen deze van die Cremello hengst. Okay. Deze is wel cute. Oh, dat is een camera. Dat is een camera. Oh, mijn camera is beslagen. Dit is echt te cute. Ja, er zit een moeder in mijn cameralens te blazen. Ja. Ah, dat biedt me. Uit zijn tanden. Schattig. Ik op mijn vinger bijten. Auw. Ja, het goed, mama? Je neus zit wel een beetje in beeld. Oké. Okay. Op naar de... Mag ik altijd jouw boek afvegen? Dat mag. Thanks. Gaan we naar de trailer toe? Ja. Oké, want mijn batterij blijft flikkeren, dus ik weet niet hoe lang die nog gaan doen. Oké, eerst naar rechts. Dan valt je al iets op als het goed is. Ja, maar ook, dit heb ik toch ook nog helemaal niet gezien. Wat? Oh, dit is wel gelukkig voor je. Ja. Hier kon je eerst nog helemaal niet eens lopen. Nee. Opnieuw verhard. Ja, een soort van. Zover het verhard kan noemen. Het is koud. Ja. In Mexico was lekker warm. Ja, in Mexico wel je. Oh, wow, dit is echt nice. Ja, het is heel anders in één keer. Kijk, hij zit Hummy voor het eerst. Ik heb hem Hummy genoemd trouwens. Het is geen Humberto geworden, het is ook geen Ari genoemd. Nee, ik heb hem maar Hummy genoemd. Hij is rond. Rond. Heb ik nog wel rijden, dat ik het zie? Nee. Dat kan niet. Sparkly. Leuk hè? Hij heeft glitters. Leuk hè? Doe maar open. Ik weet niet of hij eigenlijk open is. Die stickers zijn wat fucking mega. Is die open of niet? Kijk of jij erin kan staan. Ja. Ik kan erin staan. Er zit wel een stoel in. Ga erin. Go. Ja, mijn camera, mijn batterij flikkert. Komt ook daarin? Ja. Nee, ja, misschien niet. Oké, okay, zet erin. Jee, shirt was er ook in, soort van. Het lijkt hier nog nieuw. Ja, hè? Daar wel. Zit er ook een lampje in? Mm-hmm. Nee, die gaat automatisch aan. Ja, hij zit niet eens tegen vast. Nee, hij is al een keer afgevallen. Kwaliteit. En dan doen we deze weer even. Maar, oh, dan kan via de deur aan de andere kant. Ja, dat kan. Kijk, hebben we een slotje. Fancy. Helemaal fancy. Die is open, die kan je open doen. Wow. Ga er maar in. Er zit wel wat zon in. Ja, er worden paarden invoerd. Oh, hij is ook echt een vliegennet. Ja. Handig. Sick. Groot. Klopt gisteren. Kan je inwonen. Anders zet ik, als zet ik deze gewoon bij het huis neer, dan kan ik hier wel in wonen. Ah ja, goed. Wij hebben dus vanmiddag samen met Sjoerds vader bij een huis gekeken. En over dat huis heb ik al een beetje verteld in de eerste livestream. Toen ging ik nog even Q&A doen en toen heb ik een beetje verteld over het huis. Zijn op zich wel enthousiast erover, maar moet heel veel aan gedaan worden. En weten niet zo goed of we daarop zitten te wachten en dat natuurlijk te financieren is. Maar we moeten op een paar dingetjes wachten voordat we kunnen beslissen en zo. Dus dat kan ik jullie nog niet heel... Ik had jullie natuurlijk net al verteld dat ik niet van plan was om te vloggen. En dat resulteerde dus in dat mijn accu ook vrijwel leeg was van mijn vlogcamera. Maar wat ik dus probeerde te vertellen is dat... ik weet niet meer wat ik iets over het huis. Wel enthousiast, maar we moeten van de dingen even afwachten. Dus
ja, mocht dat iets worden, dan horen jullie het vanzelf. En mocht het niks worden, dan horen jullie dat ook vanzelf. Maar wij gaan in ieder geval, we zijn bezig met het zoeken voor een huis samen. Tot we kunnen gaan samenwonen. Ik ben veel te lang. Ik ben zeg maar, niet vallen. Ik ben zeg maar 1,67. En Sjoerd is 1,94 ongeveer. Ze verschillen bijna 30 centimeter, dus dat is best wel veel. Dat is best wel veel. Oké, we gaan eventjes Marlofje pakken. En dan ga ik hem even zijn hoefjes en zo doen. Hoe heet het al uitmesten? Nee, ik ga helemaal niks doen. Beetje jammer dit. Oké, tot zo. Ik heb even Marlo zijn halster gepakt. Ik dacht misschien is het leuk als Sjoerd hem even wil omdoen. Wil je wel, hè? Omdoen? Kan je het nog? Ik denk dat het niet meer kan. Heb je het trouwens boven al gezien? Die kast die wel, toch? Jawel, heb je al gezien. Wat, is dat anders dan? Nee, maar ik weet niet of je dat nog weet. Oh. Yo, dat is echt wel mega lang, zeg. Ik weet niet meer wat de afgelopen 4 maanden is gebeurd, maar... Pas niet. Gaat zo vol? Ja. Ik weet zo veel tijd. Hij staat super stil. Zijn oor zit vlak stil. Oh. Even maken. Ik heb op. Ja. Hij is oprecht een beetje klein hoor. Ja, maar deze moet echt gewoon een beetje zo hoger en dan heb je meer ruimte. Ja, zit het? Nee, even andersom, want het zit niet lekker. Nee, je moet hier net dat clipje naar buiten. Topper! Die dat weet. Tuurlijk. Of zelf naar nou, beneden. Ik snap hoe het is om een paard te zijn. We gaan heen. We gaan, zet hem maar in de wei. Welke wei? Die daar zo. Hij schat. Oh, ja, lekker. Topper, wat is er? Kom. Je moet mijn short mee hoor, niet bij mij. Verliene foamballster. Hij is helemaal vies. Hoe moet ik zeggen? Maar Mar lijkt net een drachtige Shetlanders die naast jou loopt. Kijk zo blij, kijk hoe klein die is naast jou. Ja, dat loopt even niet lekker, maar goed, dat is even niet anders. Weet je wat je moet doen? Je moet zo zeg maar met je linkerhand doe je dat hek open, dat draadje open. Met je rechterhand klip je hem los. Ja. En dan moet je zo, kom op, go, gaan. Dan gaat hij helemaal zo draven. Dat is echt schattig. Ja. Gewoon zo van, go, rennen, ja. Kijken of het clipje. Dan moet je even een klein stukje, heel klein. Kom, ja. kom. Yeah. Spectaculair. Wow. Kijk, sorry, dat... En nu denkt hij zo van, wat de fuck ben ik eigenlijk gaan doen? Ja, dan gaat hij eten. Kijk, dan gaat hij eten. Oh, oké. Okay. Ik weet het niet waar die van schrok. Oké, maar die schrik zeg maar nooit. Dat zag er uit. Maar ik had ingezoomd, dus ik had het. Wauw, wat je iPhone. Ik heb een plukje omhoog staan. Quality YouTuber. Ja, dat is wel een beetje jammer. Oké, ik ga de stal uitmesten. Maar zijn stal is uitgemest. En wie vinden we hier? Hey Mixje. Hey Knappert. Wat zei je? Kop en grijs geworden. Ja. Hey knappie. Hey schat. Oh. Hey doei. Ga Nova maar halen. Die wil Sjoerd ook nog wel zien. Ja. Ga jij hem pakken? Ik ga roepen en dan komt hij. Kijk maar. Marley. Kom. Marley komt nooit. Kom pop. Ik tel tot 3. Bijna. 1. Oh, jij gaat zo. Oh, het stinkt hier naar Max's poep. Denk je naar wat? Naar Maxter poep. Ruik je dat niet? Een beetje. Nou, ik ruik het best wel erg. Het is de geur van de natuur. Nou, hondenpoep is niks natuurlijks aan. Nou, jawel. Nee. Jawel. Allemaal vlees in. Hey, nou, dat is van natuur, hè? Nou. Hey, dat komt niet. Zijn er meningen over verdeeld? Hé, hey, poepje. Ja, je zat net echt 5 minuten hier in, hè? Nu moet je er alweer uit, sorry. Het is wel een beetje kort. Oh, je bent echt een dikke Shetlander maar. Oh, het is zo grappig. Heel vaak denken mensen dat Marley groter is in het echt. En andere mensen denken weer dat Marley kleiner is in het echt. Maar nu, maar ik ben zeg maar zelf ook niet zo groot. Kom maar. Je moet naast hem staan. Naast hem staan. Andere kant naast hem staan. Goed zo. En dan meenemen. Goed zo. Hij mag niet meer eten nu, hè? Nee. Oh, je hebt de plassen denk ik. Nee. Ah, dat kan ook. Daar is hij goed in. Ze zijn allemaal jaarlingen aan het rennen. Kom. 2-jarigen, wie niet oud zou zijn. Kom maar. Er is echt heel weinig tempo. Maar Mark vindt het leuk om naar veulissen te kijken.
Kom maar. Kom. Je trekt niet aan een halster, Sjoerd. Hoe doe je? Je gaat ernaast staan. En dan leg je alle die spaar. Andere kant. Maar maakt het uit. Ja, zo is die opgevoed. En je neemt hem mee. Neem je mee. Kom. Goed zo. Ja, dit loopt een beetje niet zo fijn deze grond. Oké, dan gaan we hem even inparkeren. Ja, oké. Ik ben benieuwd. Kijk, nu loopt hij weer normaal. Welke wil je erin hebben? Die achterste. Dus gaat hij eigenlijk altijd in. Ja, doe maar. Nee, nee, verder. Kijk maar voor. Goed. Ja, kijk, hij vindt het al. De broodskies. Tot Sjoerd morgenavond is, dan ga ik eventjes zijn moefjes insmeren met speciaal spul. Het is niet wat hierin zit met wat hierin hoort hoor. Dus mijn eigen gebrouwde spulletje wat ik van de kapper is het lekker? Als tip heb gekregen. Ik zou het vooral niet opdrinken. Kan wel trouwens. Ja, dat wil ik nog wel eens vertellen in de bekappingsvideo. Wat is er? Oh, van je bekapper. Ik dacht dat hij van de kapper. Oh. Ik dacht dat het nee. Van de kapper. Van de bekapper. Het is er. Je weet wat het is. Hier doe ik al over 3 weken mee. Oh. Maar je bent alweer lekker nieuwsgierig, schat. Hij is zo lief. Je bent zo lief vandaag. Je bent altijd lief, hè? Maar vandaag extra lief. Ja. Nee. Je moet wel blijven staan. Ja, ik moet wel even staan. Vind je het raar dat ik bij mijn telefoon film? Ja, mijn camera is leeg. Kom maar. Terug. Ja, oké. Nou. Hij is geborsteld. Hij schudt van één. Nog een keer. Wij gaan weer afscheid nemen van Marlosje. Zijn die echt kort geweest? Ik vind het helemaal niet leuk om zo kort bij je te zijn, Bob. Maar dat is wel lastig nu hoor, jongens. Sjoerd is hier 4 maanden niet geweest, dus ik had alle tijd voor Marley. En nu ben jij weer terug en dan moet ik mijn tijd weer gaan verdelen tussen jullie twee. Ja, is wel zo. Vandaag was ik met jou, waardoor ik niet bij Marley kon zijn. Anders ben ik de hele tijd bij Marley. Dan judge je me nou. Ja, toch op, ja. Dat lekker en dat is smakken. Nom. Dus wij gaan weer naar huis. Lekker niks doen, want ik moet morgen gewoon naar school toe. Hé, maar Sjoerd. Poepie poepie. Wil jij nog even in het kort vertellen met waar je was of wat je gedaan hebt eigenlijk de laatste tijd? Ik heb niet zoveel gedaan. Nee, zeg maar vorig jaar, of tussen 1,5 jaar geleden, toen hij dus 6 maanden was weg geweest en hij dus weer terug was in een video, toen hebben we echt uitgelegd, nou, hij was daar aan boord gegaan, hij is daar naartoe gevaren, hij heeft dit gedaan, allemaal foto's laten zien en zo. Alleen hij heeft nu gewoon 4 maanden lang op 1 plek stilgelegen, omdat dat schip ongeveer... En omdat het schip alleen maar daar zo bezig was. Hij is dus niet aan land geweest. Hij heeft eigenlijk niet gevaren. Tot op het allerlaatste moment. Toen kwam het schip dus naar Nederland toe. Voor onderhoud. En toen deed hij dus van Mexico is hij naar Nederland gevaren. Dat is eigenlijk het enige wat je gedaan hebt. Nou, en gewoon op project gewerkt. Ja, en aan het project gewerkt inderdaad. Het project is een beetje, als ik dat allemaal mag uitleggen, dan boeit toch helemaal niemand. Dus... Wow. Ja, niet als in gemeen bedoeld, maar ze snappen er waarschijnlijk. Nee, maar ze snappen er waarschijnlijk niks van, omdat het een heel apart vak is. Allemaal heel technisch is het allemaal. Dus tegen de tijd dat ik dat in Nederlandse taal heb uitgelegd aan jullie, zowel dat ik als jullie het begrijpen, dan kan ik er nog een aparte video over maken. Dus dat leek me niet zo heel handig. Sjoerdje die mag auto rijden, want die heeft 4,5 maand niet auto gereden. Dus die vindt het leuk om nu te gaan auto rijden. Oh ja, ik heb de autosleutel, hè? Toch? Heb jij hem? Nee, ik heb ze. Oké. Nou, dat was dan ook de vlog voor today. Heel mijn auto ligt nog vol met merchandise. Oh nee, moeten we altijd merchandise zeggen, maar het is fanart. Ik moet ook nog even leeghalen. Het was niet echt een super boeiende video, maar ik weet dat heel veel van jullie leuk vinden dat Sjoerd weer terug is. En ik ook. Dacht het wel leuk om even toch te filmen, ook al is het helft van mijn telefoon gefilmd. Maar goed, bedankt voor het kijken en we zien jullie de volgende keer weer. Doei!